kent van de buurt afgehouden. Oh ja, Melanie moet nog één van onze medailles behandelen. Oh, Melanie met de medaille, ja, over deze. Oké. Dan geef ik het woord aan iemand van Spanje. Ja, fijn, dankjewel. Moet je meteen blijven staan? Ja, moet blijven staan. Want van ongeveer 50% van Spanje is er ooit leraar geweest. En dit jaar hebben ze besloten om te stoppen als leraar. Dat vind ik dat heel jammer. We hadden een schone herinnering aan Ben als leraar. En dan hebben we besloten om onze jongorde van Speckenij en dingen uit te reiken. Dus dat heet de Prins Noodle. Ik zit niet veel verder, dus gewoon een pleitje geplastificeerd met een veiligheidsspan achterop. Maar het is toch een hele eer om het te krijgen. En het is Paul Donners ook nog in de buurt. Mooi Paul Donners nog even op de buurt. Ja, de kumper. En ook Paul Donners kreeg ons dat prachtige jaarorde uitgereikt. Omdat hij zo moedig is geweest om ons, ondanks dat we veel keer al hier geweest zijn, ons toch weer uit te nodigen om hier op het podium te staan. En we hebben maar liefst 5 minuten gekregen. Daar zijn we al 2 minuten van om. Gelukkig maar, we hebben maar 1 nummer en dat doen we 1,5 minuut. Dus we konden het 1,5 minuut volhouden en over de 5 minuten vol. Ja, ik ga de microfoon afgeven. We hebben heel lang gestudeerd op een prachtig nieuw optreden. Maar uiteindelijk komen we toch tot de conclusie dat het optreden van vorig jaar niet te overtreffen is. En daarom doen we nu nog een keer precies hetzelfde als wat we vorig jaar hebben gedaan. En daarom moeten we een fluitje van onze commandant en we beginnen met ons optreden. Dankjewel! Dankjewel!